Helmond Sport is dé ploeg in vorm. Ze wonnen haar laatste 8 wedstrijden en Action Cambuur beginnen ze sterk. Hier is een schot van Van der Linden, maar een prima redding van Marco Bizot. En zo is de eerste kans van de wedstrijd voor de Helmonders via Job van der Linden. Maar gaandeweg komt Cambuur beter in het spul. Hier de goede onderschepping van Mohamed El Makrini op het middenveld. En dan heb ik de prima opening naar Bob Schepers onder de achterkant. Schepers maakt de versnelling. Wolf Verberne voorbij, dat slaagt hem in tweede instantie. Dan de vastzet bij de tweede peel, Martijn Barto. Met de redding van Sengier. En in tweede instantie gaat de bal er net in. Maar een goede mogelijkheid voor de spits van Cambuur. De Ljouters bieden meer en meer van haar na. Hier een combinatie tussen Drosten en Dissels. Die laatste maar de paas. Prachtig oerstapje van Marco van der Heijden. En dan Martijn van der Laan knalt hem keihard binnen. En het is verzinnen 1-0 voor Cambuur. Prachtige aanval. Schitterend oerstapje van Van der Heijden. En Van der Laan maakt het keurig aan. En Cambuur zet terug. Op Nijma Dissels. De paas op Barto. Van der Linden zit ertussen, maar het gevaar is nog net voort. Mohamed El Makrini. Maar de vastzet op Barto en dan is het wel 2-0. Roeneman die nog de slemieltje Willem II doet hij 2 grote kansen miste. Maar nu wel doeltreffend Martijn Barto. En dit is goed voor het zelfvertrouwen naar die missers. Nou ja, je hoort te zeggen dat je niks kan schelen, maar natuurlijk houdt het je bezig. Het is zonde. Je werkt ergens naartoe en we speelden goed die wedstrijd en dan moet je jezelf belonen. En ja, daar sta ik eigenlijk voor om dat te doen. Tegen Willem II lukte dat niet, dus dat was balen. Maar ik denk dat vandaag wel weer is gebleken dat we met z'n allen gewoon goed kunnen voetballen en dat we ook doelpunten kunnen maken. En dat blijkt ook in de tweede helft. De Utra van Bizot. We terugkopt, terug Barto. Die stuurt Schepers voort. Die is vlugger als alle verdedigers en maakt het 3-0. Wat een wilde voor de ploeg van Alfons Arts. Schepers maar zijn 6e doelpunt van het seizoen. En dan kan het net meer mis voor Cambuur. Hielendal net als er nog meer kansen komen. Dit is Justiana, maar een volslagen verkeerde vromspeelbal. Van der Heijden is alert. Eigeneeg maar keeper Sengier, maar het stifke misleert het. Hans de Koning, trainer van Helmond Sport, beziekt zijn ploeg bij te sturen. Maar Matasjen dat Cambuur goed speelt. Toch docht de thuisploeg nog wat waarom. Dit is Grabovac. Maar Paaske op Guvenc. Maar wat geluk komt hij er terug in. Guvenc op Bizot. Rebound voor Kwekel op de Lotte. En dan Grabovac. De tredderbal, die gaat er wel in. En dan is het 3-1. Kwekel er al dichtbij. Maar Grabovac, die maakt het al. En Helmond Sport jaait dan op de ontsluitingstreffer. Maar de grootste kans is nog voor Cambuur. Maar Martijn Barto stuurt 2 man het bos in op de achterlinie. Knappe actie. Dan de inzet op de peel. En in de rebound dan is het te dreig. Maar een oebele skokkerachtige actie van Barto. Het hier een beter lot verzinnen. Maar Cambuur wint wel met 3-1 en is wis van de play-offs. Ja, wat is het mooiste? We hebben begin van het jaar een doelstelling neergelegd en dat is op stand van de ranglijst de play-offs realiseren. En die hebben we vandaag gerealiseerd in een mooie overwinning bij een goede ploeg die een fantastische periode achter de rug heeft. Ja, wij moesten het zelf doen, dat wisten we van tevoren en dat is ons veel waard. En nu kunnen we kijken naar wat er nog meer mogelijk is.